Sve zbog male garave, crne tvoje ciganke. Hallo. Ik ben Anne. En ik ben Jurjen. Wij willen blikjes voetballen. Maar dat... Wij willen blikjes voetbal doen. Op het schoolplein. Ja, schoolplein. Alleen dan ga je naar school. Maar dat mijne is van de masters en ja. Hi, ik ben Steffi en ik kan jullie wat vertellen over dwarsfluiten en over mijn orkest. Ik wat vandaag, nou ja, woensdag, moet ik altijd naar dwarsfluit. En nou ben ik aan het oefenen voor mijn A-examen. Daarna ging ik altijd naar mijn orkest, maar daar ging het wat minder goed. Want er gaan telkens meer mensen van het orkest af. En dat is best wel jammer, want onze drummer gaat nou wat. En zonder die drummer klinkt het net zo goed. Dus ik ben bang dat we wat te stoppen. Ik hoop van net. En dat hij net verkeerd.